Prachnit, stoitja, prachnit, strachnit, story, stoi. En dan kijk ik mijn vrouw aan van, wat de fuck zegt die gast nou allemaal? We hebben gewoon Google Translator nodig om mijn zoontje te verstaan. Dit is cabaretier Samir Figil, gisteravond in de AC Cultuurfabriek. Ik scheid 20 kleuren. Ik ben letterlijk 6 maanden, 7 maanden heb ik niet opgetreden. Maar hij is niet de enige voor wie een gang naar het theater alweer een tijdje terug is. Ook de technicus. Mij is de laatste keer al zeker een dik een half jaar, als het niet langer is, geleden geweest dat ik voor het laatst een show heb gedaan. En het publiek waren hier al een tijdje niet meer geweest. En dus zit de toegangsroutine er nog niet echt lekker in. Ja, maar is dit van de app of is dit van de mail? Dit is de app. Je moet een kaartje hebben en met een app kunnen laten zien dat je negatief getest bent. Afstand houden moet sowieso. Je drankje mag mee de zaal in. Alles is nog een beetje onwennig. Zeker ook voor de artiest. Normaliter als je moet optreden, dan stap je al de auto in. En dan begint het eigenlijk al. Dus dat gevoel was ik heel lang kwijt. En ik vroeg ook van, wat wil je voor je verjaardag, Sammy? Zeg het. Hè? Wil je een skateboard? Of wil je een trampoline? Toen zei hij, niet papa, ik wil een stukje Oekraïne. Er kunnen normaal gesproken zo'n 250 man in de theaterzaal van de AC. Vanavond zijn er dat een kleine 30. Het plezier is er niet minder om geweest, zo blijkt na afloop. Heb je het gemist? Ja, heel erg. Ja. Ja, gewoon weer eens met een paar man bijeen zijn. Dat, ja, gewoon lekker goed. En ook Samir is opgelucht en dik tevreden. Het was even wennen, ook voor het publiek, ook voor mij natuurlijk. Maar ja, het publiek gaf zoveel liefde. Dat voel je op een gegeven moment als artiest. Voel je dat ze je eigenlijk omarmen. Het was echt de moeite waard om dit te doen. En ik ben heel blij met deze kans om lekker weer op te treden.